Hendrik Jurriëns uit Aane. Van harte gefeliciteerd met de overwinning van het door u gefokte paard. Dankjewel. Dat is Genesis. Toen die bij u geboren werd, had ze een andere naam, begrijp ik. Grieslene. Grieslene. Ja. Kunt u iets vertellen over dit paard? Ja, toen hij geboren is, laat de kleinkinderen al die naam bedenken. En dan moest men met een G beginnen. Toen hebben we het opgezocht van school, in Frans was dat geloof ik. En dus Grieslene geworden. Ja. Maar had hij een heel lief voelen. Nou, we zijn met verschillende keuren geweest, naar Rolde toen die tijd. De eerste premie stond hij behoorlijk bovenaan. Nou, dan mocht hij naar de Wolden. En toen was hij later naar de Veiling met de Wingelo is hij verkocht. En toen hebben de familie Evers hebben we hem toegekocht. En daar is hij nog een tijdje gebleven? Ja, daar is hij, toen was hij, in november is hij daar naartoe gegaan of zo, op 1 oktober die tijd. Ja. En die hebben al die jaren gehad. Dat 4,5, 5 jaar. En op een gegeven moment hoorde u dat hij verkocht was naar Stal Zoer. Hoe vond u dat? Ja, maar ze belden mij gelijk. Oh ja. Stal Evers die belde mij gelijk. En ik wist dat ze daar wel vaker naartoe gingen. Ze gaf daar een boek met lessen of weet ik het precies wel. Ze werkte daar. Ja. Ze doen er heel veel contacten met. En hoe vond u dat uw paard naar Stal Zoer ging? Nou, dat vond ik echt wel leuk. Ja. Ik zeg altijd, je weet nooit wat goed voor is. En nu ziet u uw paard lopen op de Wolle Cup. Ja. En de overwinning behalen bij de 5-jarige. Ja, dat moet u toch met trots vervullen? Ja, ik vind het fantastisch. Ja. Leuk. Heeft u al die tijd het paard gevolgd? Ik heb nou, al die tijd, nou, ik denk toch wel aan 20 jaar. Hè. In de laatste jaren wat meer. Ik ben in mijn bedrijf gestapt, maar heb ik iets meer tijd ervoor. Hè. Ja, maar dit paard heeft u gevolgd vanaf zijn geboorte, ja. Toen hij bij een andere plek was? Ja. Ja. En de moeder ervan die heb ik ook op een veiling gekocht. Ik had zelf ook een veneur en die passen toen mooi bij elkaar. Dat was bij Jan Schep toen nog in die jaren. Ja, mooi. Kunt u wat vertellen over die merrie? Want daar loopt geloof ik u veel. De merrie is een hartstikke lieve merrie. Die heeft bijna ieder jaar een voer. Eén keer is ja, toen was hij later gewoon zelf iets over gedaan. Meestal de eerste keer dat het weer raak is, om zo te zeggen. En van welke hengst loopt er nu een veulen bij? Nou, eigenlijk Durango. Ja. Hengst Veulen, gemoord worden, gaat 6 juli naar de keuring naar Geesten, dus daar wachten we maar weer af. Wie weet, wachten we nog meer succes op u? Nou, ik heb van diezelfde merrie ook nog een Bouquetti, dat is een schimmel, en die is nog 2 jaar, is ook een hemelpaard. En er zijn zelf 3 meer en die is verkocht naar Duitsland. Ik heb ze allemaal, ja, meestal verkoop ik als Veulen weer. Hè? Ik moet ook ruimte hebben en ja, je moet ook weer een paar centen buren. Maar u ziet denk ik nog wel wat van uw fokproducten internationaal lopen dan? Als u al zo'n tijd bezig bent. Ja, dat vind ik wel leuk. Dus, ik heb in het verleden ook al die tuigers gehad. Ik ben ook verschillende keer naar Ermelo geweest met tuigpaardvoerders. Ik heb al die gemend, maar ik heb toen een keer een ongelukje gehad, hand gebroken. En ik had altijd iemand die me hielp met men. We gingen alleen met z'n tweeën en die man is overleden. En dan ben ik alleen maar weer iemand meekrijgen. Maar iedereen kan niet met een paard omgaan. Je moet iemand hebben die ook weet wat hij doen moet als er iets is. Toen ben ik maar iets. Ik heb een fokmerrie bijgekomen met 2 fokmerries. Dus u heeft nu nog 2 fokmerries ja. En elk jaar wat veulens. En waar droomt u van? Dat u nog een keer uw eigen fokproduct op de Olympische Spelen ziet lopen? Nee, nou, dat kan wezen. Ik heb die Bouquetti, die is nu 2 jaar. Het kan wezen dat ik daar ook mee ga fokken. Dat weet ik eigenlijk nog niet goed. Dus u heeft nog voldoende plannen? Ja. Ik moet maar eens ook met mijn vrouw een beetje met de financiën. Ik zeg nou, wat is het grote geld, dat komt nou wel. Dat is maar grappig. Uw vrouw geniet er ook van? Nou, ze vindt het mooi, maar ze heeft niet zoveel met paarden. Maar vorige week is ze ook al meer geweest, maar dat duurde haar eigenlijk veel te lang. Maar ik ken eigenlijk een heleboel mensen en mijn vrouw kent niet zoveel in die wereld. Ja. Dus we gaan u nog wel terugzien bij de Wolde Cup, om dit paard ook weer te zien? Ja, dat hoop ik wel. Wat vindt u van de competitie? Van deze competitie? Ja. Hartstikke mooi. Ja. En waarom? En ook nog spannend. Ja, nou, ik vind in elk geval het weer dat al meer gaat vorige week en nu weer. En ja, ik mag het toch graag zien. En ja, en dan zelfs zo ver kwam. Vorige week was het ook goed eigenlijk met alleen lentes.
En die ken ik eigenlijk ook al jaren. Die heeft vroeger in Hardenberg op een paard en toen had ik ook een meisje rijden op een paard in die jaren. Voor mij nou een kleine, ja. Dus het is voor u een feestje om hier aanwezig te zijn? Ja, ja. Geweldig. Ja. Nou, ik hoop dat u nog heel veel succes heeft met het paard. Dat hoop ik ook. Hartelijk bedankt. Goed, graag gedaan.